Goedenavond, het is zaterdag 12 februari en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Voor 1 april moet ik toch wat anders hebben, dus ik doe een oproep voor degene die zegt van nou, ik heb wel een mooie ruimte voor je, graag. Ja. Want u staat met een treintje op straat? Ja, en zo mooi, zo toeristisch product is niet fijn als je op straat staat. Vorig jaar besloot de Vlissingse politiek dat de muren en het dak van de machinefabriek gerenoveerd moeten worden. Eerder kregen zij al te horen dat ze het pand moeten verlaten en nu dus ook het zonnetreintje. Teleurgesteld. Ten eerste al de korte periode die ik nu heb om wat nieuws te zoeken. Je moet een loods hebben van minimaal 20 meter lang. En als we eventueel uitbreiden met nog een treintje volgend jaar, moeten er 2 in kunnen. En omdat je niet achteruit kan rijden, moet je aan 2 kanten erin en eruit kunnen rijden. Dus dat geeft ook al een extra opgave om zoiets te vinden. Eigenaar Hans Knuit wil binnenkort weer toeristen rond kunnen rijden. Maar dan moet er wel een nieuwe locatie zijn waar het treintje 's nachts binnen kan staan. Iedere dag moet die opgeladen worden. En dan zit je toch met een acculader die toch gauw €4.500 kost. En ja, het risico is dan toch te groot. Zeker wat vernielingen en alles betreft of diefstal. Knuit hoopt daarom snel op goed nieuws. Voordat de deuren van de machinefabriek voor zijn treintje gesloten blijven. Zo ging carnaval in Zeeland er voor corona aan toe. En nu is het spannend voor de carnavalsverenigingen of en hoe ze het feest dit jaar kunnen vieren. Voor nu zijn de coronaregels in het café op je stoel en op 1,5 meter afstand. Nou, dat is sowieso geen carnaval. Dus als die regels blijven, dan gaan we het ook niet verder doorzetten met een heel programma. Want dat kan gewoon niet. Maar de verwachtingen zijn in ieder geval positief dat er afgaat. Dus wij zien het in ieder geval positief tegemoet dat we het staand gaan organiseren. En met die positieve instelling is carnavalsvereniging De Beterkoppen een van de weinige carnavalsverenigingen in Zeeland die al plannen aan het maken is voor het feest. Ze hopen dat de aankomende persconferentie versoepelingen brengt. Uiteraard moet je even afwachten wat daar gezegd wordt. Maar om in 2 weken iets op poten te zetten wat veilig is voor iedereen, ja, dat is onmogelijk. Dus je moet gewoon vooraf goed bespreken wat ga je doen met elkaar, hoe ga je dat doen. En met de zaken die nu zijn uitgelekt, hoe kan je dat het beste vormgeven. En die vormgeving staat al aardig op poten. Ik wil het zoveel mogelijk hier in het stadscentrum laten plaatsvinden. Voor de cafés, in de cafés zover dat mag. Als mensen dan wat afstand willen houden, kan dat. Dan kunnen we het gewoon veilig met elkaar doen. Feest in zwembad De Eenhoorn in Oostburg. De reddingsbrigade van West-Zeeuws-Vlaanderen heeft namelijk iets te vieren. Wij vieren vandaag dat de reddingsbrigade West-Zeeuws-Vlaanderen 50 jaar bestaat. Opgericht 12 februari 1972, dus vandaag precies 50 jaar geleden. Maar hoewel er enthousiaste leden rondzwemmen, heeft de brigade wel eens betere tijden gekend. Voor de corona hadden we zo'n 80 leden, een goede 80 leden. En nu zitten we op een 25 leden, dus corona heeft er behoorlijk ingehakt. Omdat de zwembaden een tijd lang dicht waren, hebben veel jongeren uit de omgeving andere hobby's gevonden. En nieuwe leden werven is niet makkelijk geweest. We hebben natuurlijk stilgelegen, we konden niks doen. We mochten ook geen scholen bezoeken om kinderen te werven. We vragen wel heel vaak van neem vriendjes, vriendinnetjes mee. Je mag 2 keer komen zwemmen, gratis en voor niks. En vind je het leuk, dan kan je lid worden. Dat deed ook de 8-jarige Jet, die sinds een jaar lid is van de vereniging. Een van mijn broers, Wim, die zit er ook bij. En ik ben eens gaan kijken en ik vond het best wel leuk. Voor mensen die misschien ook bij de reddingsbrigade willen, heeft Jet nog wel een advies. Ga gewoon eens kijken of het leuk is. De vereniging hoopt dat het ledenaantal snel weer wat aantrekt, zodat iedereen veilig kan blijven zwemmen. Hoek is de tweede competitiehelft in de 3e divisie, begonnen met een overwinning op DVS 33 uit Ermelo. Dit is in de eerste helft de beste kans. Het schot van Rick Impens gaat naast. In een eerste helft waarin overigens vrij weinig gebeurde. Dit is na rust. Topscorer Steve Schalkwijk begint aan een rush. Hij komt heel ver. Zijn inzet belandt op de paal. Maar de rebound is voor East van Baks. Kort na rust is dat de eerste goal in deze wedstrijd. 1-0 voor Hoek. Dan wordt DVS 33 wat gevaarlijker. Dit is de beste kans. Oud-prof Stef Nijland met de inzet. Maar de voet van Griffin de Vroe voorkomt een doelpunt. Oosterlen, een van de nieuwelingen bij Hoek, stuurt Schalkwijk de diepte in. Hij begint weer aan een rush.
En weer balans en inzet op de paal, maar dit keer dus geen doelpunt. Pas in de slotfase wordt de wedstrijd beslist. Dit is de voorzet van Impens. Goed tegendraads ingeschoten door Steve Schalkwijk. En dat betekent 2-0. En dat is ook de eindstand in Hoek dat goed begint aan de tweede competitiehelft. Eindelijk was het weer eens koud in de vroege uren, al kwam de temperatuur niet overal onder nul. Maar op de meeste plaatsen was er vorst aan de grond en dus was er rijpvorming. Dit is in de buurt van Zaamslag. En op het kunstgras slaat de nachtvorst en de gladheid soms ook toe, maar met de zon was het snel verdwenen. Het was een mooie zonnige weekenddag met veel zon en wat hoge bewolking. De temperatuur komt dan vannacht niet onder nul, met minima van +1 tot +4, maar het is door een matige tot een vrij krachtige zuid- tot zuidwestenwind behoorlijk koud. Hou daar een beetje rekening mee, de temperatuur loopt morgenochtend ook maar langzaam op en er is al meer bewolking. 'S Middags raakt het zwaar bewolkt en morgenavond komt er uit het westen ook een front met regen over heel Zeeland. Uiteindelijk zal het morgenavond nog zo'n 9 à 10 graden worden. Dan de maandag, die is licht wisselvallig met een zuidwestenwind en een enkele bui. Dinsdag is een tijdje droog met wat zon, maar vanaf woensdag is het een beetje guur met regelmatig een fase met regen en motregen en soms ook een krachtige tot harde zuidwest tot westenwind. En tot zover straks nog Zeeland de Week met een overzicht van het nieuws van de afgelopen dagen. En voor nu nog een fijne avond.